Het is deze week natuurlijk de week van de dodenherdenking en van Bevrijdingsdag. En dat thema staat ook centraal in de editie van Banken met Dree. En gewidde Dree Peters zit ergens op een bank in Midden-Limburg. Maar Dree, hoe ben je vandaag? Ik ben vandaag in de week dat er zoveel herdag werd en dat we de bevrijding vieren. Ben ik natuurlijk ook met dat bezig. Eigenlijk de televisie is de bol van. In Remun komt de televisie morgen nog het grote bevrijdingsmonument op het Zwartboeplein. Remun heeft nog een bevrijdingsmonument in Herten, in Mesneel en ook in Zwamen. Maar er is nog een ander bevrijdingsmonument en dat is particulier initiatief, toevallig dit jaar, 70 jaar oud. En ik zit hier met Alex Feiten. Alex, waar zitten we hier? We zitten hier in Merum, aan de Rijksweg, bij mijn eigenlijk huis, in dit geval van mijn mam. In dit geval hier bij mijn opa en oma Rome hier gewoond. Rome, zeg je, zag je weer vroeger Rome? Ja, klopt. Oké. En Rome, dat die gewoond hebben en dat, dat je met de oorlog met gemaakt, we kennen van zeer na. Dat kan ze zijn, dus duidelijk de Griesplekken. Dat zijn dus de overblijfselen van de kogel in de inslag, de granaatscherven die daar tegenaan zijn gekomen. En mijn opa Rome heeft dus daar nog met cement beetje bijgesmeerd. En dat is nu op de dag van vandaag nog goed te zien. Alex, en dan begreep ik van dich, toen kreeg ze op een gegeven moment een paar jaar geleden te horen. Immers is 25 jaar na de oorlog geboren, dat is toe, hè? In 1970 of zo gaat, hè? Klopt dat? Bij 46 jaar. Ik kreeg van de overbuurvrouw, die inmiddels 91 is, en denk ik van de Rijksweg, die ook bij die initiatiefnemers waren van toen. Hoe dank dat ze de oorlogen verleefd hadden, want die hebben zelf ook op transport gezeten. En als ze dan bedenkt dat dat toen een initiatief is geweest, en dat initiatief, dat verwaterde een beetje. En een paar jaar later komt ze toe, 4 uur, kreeg ze het verhaal te horen, en komt ze achter dat dit kruis wat daar staat, dat die een opa en oma, en zie je, en ook dit, en andere familieleden, hier uit de buurt, dat toen hoe dankbaarheid hebben geplaatst. Want die hebben die ongedoken gezet, hier bijvoorbeeld in de kelder. Hè. Die hebben hier in de kelder samen met de familie, dus opa en oma Rome, familie Geurts en de familie Helwegen, hebben we hier in de kelder ongedoken gezeten vanwege de beschetting en de bombardementen. En dan hebben de 3 dames, dus in dit geval mevrouw Geurts, mijn oma en mevrouw Helwegen, gezegd van als we de oorlog overleven en als we vrij mochten zijn en blijven van de evacuatie, ja, helaas heeft de evacuatie plaatsgevonden, gaan we weer na de oorlog dit dankroets plaatsen. Goed, dat hebben we voor 1947. Dan hebben we voor 1947 en dat is er toen geplaatst. En dan komt toe een paar jaar daarna, een paar jaar geleden komt toe hier en dan zegt ze, welk kruis is dat dan? Nou, dat kruis. Had ze 100 keer gezien, maar die geschiedschrijving is die toen eigenlijk. En toen dacht ze, ja, maar dit kind toch niet zo waardeloos daarbij blijven liggen. Dat was één grote puinhoop. En toen was met pap samen, die pap 82 jaar, ook al alles met gemeensleven, krank geweest. De hele betonroet goud afgelopen weken. Het tuintje opgeknapt, bloemen erin gegooid. En allemaal doet eigen test. Ja, klopt. Ik heb tegen pap gezegd, het loopt er eigenlijk helemaal ongekomen bij. En op een gegeven moment zeg ik tegen pap ook, ja, dit is tenslotte familie-eer. En met familie-eer... Heb je baguette? Ja, precies. En dan heb ik gezegd, dat moet verandering komen. En dan heb ik gezegd tegen pap, dat gaan we opknappen. En dat hebben we dus inderdaad uit eigen beurs gedaan. Ik vind het een geweldig. Zoveel respect voor dich, Alex. Dat is de eerst pak ze en adopteer ze een graaf in Brunsum. Ook iets met die pap te maken had. Ja, klopt. Want dat is ook een oorlogsgraaf. Dat is een Brits oorlogsgraaf. Mijn opa en oma leden tijdens de Tweede Wereldoorlog Joden onderduiken. Buurman, dat woonde Pruis. En de overbuurman woonde rijder van de NSB. Ik heb gezegd tegen pap, ik zeg, als de opa en oma gesnaaid hebben vanwege jodenhulp, ik zeg, dan heb ik hier niet gestangen. Als hij ooit geliefd hebt, ook geliefd. En u hebt een graaf geadopteerd van een 20-jarige soldaat. Klopt, hij is 20 jaar mogen worden en is toen helaas gesneuveld in de slag van Gallië-Kierden. En was dat een Amerikaan? Nee, dat was een Brit. Een Brit, oké. En dat hebben ze doorgaan. En nu pak ze dit initiatief weer. Ik heb daar zoveel respect voor. En dat, ja, je hebt het van de gemeente in bruikleen gekregen, begrijp ik? Ja, we hebben dus sinds kort, dankzij de gemeente Remun, groenadoptie toegewezen gekregen. En dan hebben we gezegd van, nou, dan willen we dit stukje adopteren. En dus heel veel dank aan de gemeente Remun voor de geweldige samenwerking. Ja, maar de samenwerking, maar het brengt toch wel niets. Je moest het wel zelf bekostigen.
Het zou natuurlijk ook goed zijn als de gemeente Remunt nu eens even nadenken en zegt dat klein stukje willen van net zo goed als die andere grote stukken in neerhaaien. En die geven een beetje subsidie voor. Doe steeds niet op €1000 te wachten. Maar als je het al uit eigen beurs moet gaan betalen, dan gaat het op een gegeven moment een keer ook over. Ja, ik heb er samen met mijn pap een dikke 1700 euro aan besteed. De plakketten eigenlijk het duurste. Maar dat heb ik er geen voor over gehad. Maar ik ben er nu inderdaad met bezig voor aanvraag voor mogelijke subsidie. Oké, nou, als er iemand is van de gemeente die het hoort, zou ik bijna zeggen, die gaat te vertellen hebben. Zou ik bijna zeggen, dit initiatief moet beloond worden. Al is het maar voor het bijhaaien van de planten. Want als het nu echt goed bijhield, dan hoef je geen beton meer weg te halen. En dan zal het eigenlijk ook zien plekje blijven haaien in deze gemeenschap. Mogen die danken namens iedereen die dit onderschreef. Ja. En ik vind het heel erg fantastisch, zo'n jonge vent. Want heel toevallig heb ik vanmorgen naar televisie gekeken. En niet iedereen heeft het met die bevrijding. Maar ik ben direct na de oorlog geboren. En ik werd met de oorlog, zal ik maar zeggen, gedachten opgegroeid. Maar toen was 25 jaar later geboren. En toch heb ze dat gedaan. Compliment. Dikke compliment, Alex. Dank je, jong. Ja, gedaan. Dit was het eigenlijk in de week van dat we ons allemaal die lui even nog een keer in de gedachten pakken, die wat voor ons gestreden hebben, die eigenlijk voor de vrijheid gestreden hebben. Dat doen nog steeds. Zijn nog steeds mensen die strijden voor de vrijheid. En we hebben de bevrijding natuurlijk ook in Remunt. Dus Remunt staat dik op de kaart. Maar met TV11 hebben we ook aandacht voor mensen die niet altijd op de kaart staan. Want op TV11 stuurt ze die zelf. De volgende week zijn we weer op Kloostershof. En Kloostershof gaat na 250 jaar bestaan haar boerderie weer eens openstellen voor het nageslag. Voor de mensen die daar naar kunnen kijken. Lui die heel vroeger in de 80e jaren de feestjes toch gevierd hebben met de chaterie enzovoort. Die zullen dat toejuichen. Dus volgende week bij TV11. Kloostershof. Verzeen dus. TV11 stuurt ze zichzelf.